Goeie. Zo nou en dan moet ik hier in de Zuidwesthoeken wachtje voor de dichte spoorbomen. Dan zoezet er een trein langs. Meest zonder een mens erin. Want maas ben ik net zo betiert op de kwak studenten te zien en jongens is het zitwerk al wat zuster. Maar wist is dat er oerdij net een mens in zit. En dat weet ik dat als de trein uithellen wordt zo'n dat we protesteren zelf op het leven. We gaan er dik op. Watte? Klaas Dijkertluts doet er nog debatteren weer om een neetremmen bij Mantrum. En daarom riet die trein nou nog. Nou ja, hoewel er weer van de week een passenbericht dat in 2026 de 2 maanden geen trein rieden zal tussen Haas en Ljouwer. Ja, dan moet ze daar een veiligheidsonderzoek doen. Is het dan op het heden dan net veilig? En wat interesseert u door een trein die er in 2026 even net wezen zal? Op het heden wordt het oor aan de hollen. En als de bladen van de BM vallen, dan rieden ze het nou ook net. Arriva dat wil ik een paar bussen uitsmieten. Zou ik geen personeel meer om mijn lege bussen door Friesland te rijden, zeg ik maar. Ja, ik weet dat het vlokker niet het sterk is, maar ik denk dat de dorpen in Friesland op het heden meer verlet hebben van het behoud van dorpshuizen als van de bus. Zo'n onbiedig breed ding wat midden in de dij leeg door de borden riet, niks aan. Ik ga een zwak voor Haptamoede Hoop van Wommels, het jonge Partij van de Arbeid Kamerlid. Hij reed voorop in het verdienen van het Iepenbiervervier. Hij doet dat netjes, vertelt volk en Arriva wat er beter vindt. Maar hij krijgt geen poort aan de grond. Ik ga een Haagse stiepen, want die wisten niet eens wat een bus is. Dus ik ga mij leiden met Haptamoe. Het is oneerlijk. Maar aan de andere kant, Haptamoe jongen. Beppe die komt echt wel op tijd in het ziekenhuis hier. Daar rijden familie en dwarp wel mee. En van studenten en werkvolk, daar bloedt maas en jongens wel een bus en een trein oer. Wat zijn jou? Haas in 2026? Ah, daar rijden we wel met de auto heen. Dat overnamen ik altijd al.